De Roemenen die sidderen en beven voor een grote schadeclaim die hen boven het hoofd hangt. Ze moeten misschien $4 miljard betalen aan een Canadees mijnbedrijf. En dat is een zaak waar ook wij mee te maken kunnen krijgen. Die Canadezen die hadden afspraken gemaakt met de Roemeense regering om een goudmijn uit te winnen. Maar omdat de Roemeense bevolking fel tegen die goudmijn is, heeft het parlement die beslissing teruggedraaid. Hella, jij bent in Roemenië geweest. Waarom zijn die Roemenen tegen die goudmijn? Ja, Roemenië heeft de grootste goudvoorraad van Europa. Dat is misschien een heel goed bewaard geheim. En ja, Roemenië is niet een heel erg rijk land. Dus dan denk je, nou, die willen dat vast wel uitwinnen. Maar ze hebben hele slechte ervaringen uit het verleden. Want in Roemenië ligt een hele oude kopermijn. Daar ben ik ook stiekem in geweest. Want daar mag je natuurlijk niet zomaar in. Daar hebben we ook wat beelden gedraaid. En dan zie je wat voor een verwoestende invloed dat heeft op de natuur daar. En vlak bij deze mijn ligt ook een gifmeer. Daar wordt al het afvalwater uit die mijn opgevangen. En Ceausescu, de dictator toen nog in de jaren 80... die heeft gewoon al een paar dorpen onder water gezet. Dus de bevolking die was heel erg tegen nog zo'n mijn. Want wat je nu zag, die goudmijn, die zou nog 4 keer zo groot worden als wat je hier ziet. Dus all this valley up to somewhere that direction down there will be flooded with cyanide waste from the processing plant. All you can see here, there are few villages here. It's not only a big village. There are several villages here, so they all of them it's supposed to be removed. So all of this, what I see, yes, will vanish. Absolutely, under the toxic waste with cyanide, all of it. Nothing can grow here. No, just like in Germany. Nothing. It's few times more toxic than there, because here it would be used cyanide in the process. And cyanide is much more toxic. Yes, Hitler killed himself with just that much. You don't need much cyanide to kill someone. Ja, maar die goudmijn komt er dus uiteindelijk niet. Nee, want in 2013 zijn er grote protesten uitgebroken in Roemenië. Wel heel bijzonder, want het land was eigenlijk helemaal niet gewend om te protesteren. Echt door heel Roemenië in alle grote steden. Het heeft het parlement toch nog eens een keertje naar die zaak gekeken. En die had gezegd, nou, als er zoveel weerstand is, dan draaien we het terug. Dus ja, dat goud inderdaad in de bergen van Rosia Montana, dat blijft daar voorlopig gewoon. Ja, en die Canadezen zijn daar boos over natuurlijk. Hè. Die hadden een afspraak met de Roemeense overheid. Die slepen de Roemenen nu voor de rechter. En dat moet je even uitleggen. Dat is de rechter, niet in Canada, niet in Roemenië, maar in Washington. Ja, dat is natuurlijk het bijzondere aan deze zaak. En dat komt omdat de Canadezen zich beroepen op een internationaal handelsverdrag. Tussen het Verenigd Koninkrijk en Roemenië. Want Gabriel Resources, dat is dat Canadese bijbedrijf, die heeft een dochter in het Verenigd Koninkrijk. En dit is voor hen dan het meest gunstigste handelsverdrag. En wat staat daar nou in? Dat als je als buitenlands bedrijf schade leidt, omdat een land zijn wetgeving verandert, zoals hier ook gebeurd is, dan kun je naar een arbitragehof stappen. Dus ja, nu moet Roemenië inderdaad naar Washington, naar de Wereldbank. Daar zit dan zo'n internationaal arbitragehof. En daar wordt die zaak dan uitgevochten. Maar ik bedoel, ik snap wel dat die Roemenen dat niet willen. Maar ik snap die Canadezen ook wel. Die hebben natuurlijk ook geld geïnvesteerd om daar een mijn uit te gaan nutten. Toch? Ja, dat snap ik ook wel. En die hebben daar ook huizen al opgekocht en proefboringen gedaan. Dus die hebben schade. Maar waarom er nou zoveel weerstand is dat het bij een arbitragehof gebeurt. En niet bij een Roemeense rechtbank. Want zo'n arbitrage, dat heeft wel heel veel nadelen. Bijvoorbeeld de arbiters, dat zijn geen onafhankelijke rechters die benoemd zijn voor het leven. Dat zijn commerciële jongens, bijvoorbeeld met een mooi uurtarief. Je ziet ook dat je tegen dat soort uitspraken niet meer in beroep kan. Hè? Dus dat is het dan. En daarnaast zijn die uitspraken niet openbaar. En dit zijn natuurlijk wel zaken dat gaat vaak om miljarden. Misschien wel 4 miljard in dit geval. En dan kan de belastingbetaler, de Roemenen, die kunnen dan niet eens zien wat dan die overwegingen van de rechters zijn geweest. Ja, dit is allemaal vervelend voor de Canadezen. Nog veel meer voor de Roemenen natuurlijk. Maar hoe raakt dit ons nou? Ja, dat was een beetje de omweg dat we er kwamen. Want ik zie al de hele tijd, vrees voor TTIP wordt
in Roemenië reëel onder in beeld ja. staan. Ik heb de link met TTIP nog niet. Nou, precies. Nou, kijk, wij zijn op dit moment namelijk zo'n handelsverdrag aan het onderhandelen. Wij TTIP. als Europa. Dat heet TTIP. Dat is een transatlantisch handelsverdrag. En dat zijn we op dit moment aan het afsluiten met de Verenigde Staten. Kijk, er zijn heel veel van dit soort handelsverdragen. We hebben er zelf ook zo'n stuk of 90. Maar nu gaan we dus dat dus voor heel Europa doen. En daar staat dus ook weer zo'n clausule in. Waar dus steeds meer weerstand tegenkomt. Dus nu zit de Europese Commissie ook een beetje te kijken van ja, er is nu wel heel veel kritiek. Misschien moeten we dat toch maar een beetje gaan aanpassen. En die clausule, dat is die clausule van het arbitragehof. Als je een conflict hebt, dat je naar een arbitragehof kunt gaan om je gelijk. Ja, dat heet een ISDS-clausule. Maar dat betekent dus inderdaad dat je dus de nationale rechtsgang ontwijkt. En dat je dus als buitenlandse investeerders, ook discrimineert natuurlijk dan ten opzichte van de binnenlandse investeerders, naar zo'n arbitragehof kan. Nou, de Europese Commissie heeft nu gezegd vorige week van nou, misschien moeten we daar maar eens op terugkomen. Die hebben dus nu een nieuw voorstel gedaan. Ja, want in het oude voorstel, daar vergolden dezelfde kwalificaties als voor dit. Ja, zo'n beetje. In dit geval, dat je rechters extern benoemd zijn. En, dat je dus niet in beroep niet kan. openbaar. Ja, Okay. dus dat willen ze dus nu veranderen. Dus dat is op zich natuurlijk een stap vooruit. Maar ja, er zijn ook wel deskundigen die zeggen, het blijft natuurlijk in essentie, zo'n arbitragehof, blijft in essentie natuurlijk niet democratisch. Luister even naar de deskundigen die wij vandaag over spraken. Het probleem is, het is discriminerend. Amerikaanse bedrijven krijgen meer rechten dan Nederlandse bedrijven of andere buitenlandse bedrijven. Ze hoeven niet meer naar een Nederlandse rechtbank te stappen, maar kunnen dat via het arbitragemechanisme doen. Vraag is, waarom wil je dat? En die andere vraag is, er is vooruitgang geboekt met transparantie, maar volgens ons gaat het nog niet ver genoeg. Ja, en both ends, dat zijn de jongens en meisjes die ook Roemenië adviseren in deze zaak. Maar het wordt wel heel spannend. Het ligt zo gevoelig dat de Amerikanen en de Europeanen hebben gezegd, nou, we laten die clausule over die arbitrage maar eventjes liggen. Daar gaan we maar even niet over onderhandelen. Want in oktober is er weer een nieuwe ronde van onderhandelingen voor TTIP. En daar gaat dat dan niet in mee? Nou, vooralsnog, die onderhandelingen liggen stil. De Europese Commissie heeft dus nu dit nieuwe voorstel gedaan. De Amerikanen hebben gezegd, dat vinden we helemaal niks, vinden 3 keer niks, willen we niks van weten. Dat kan natuurlijk ook onderhandelingstactiek zijn. Maar ja, op een gegeven moment moet dit toch weer op de tafel komen. Want dit is juist een van de pijnpunten van dit handelsverdrag. Maar ik kan me als bedrijf ook wel voorstellen dat je zegt, ja, als ik nergens meer op kan terugvallen, waarom zou ik dan nog een investering doen? Nou, dat is natuurlijk wat die bedrijven ook zeggen. Van, ja, maar dan ga ik nooit meer naar Roemenië toe. Of dan ga ik nooit meer naar Brazilië toe. Nou, er zijn ook wel rapporten die zeggen, nou, we zien toch wel dat buitenlandse investeerders toch wel investeren in zo'n land. Maar ja, er zijn natuurlijk wel redenen om wel zo'n arbitragehof te hebben. Anders zit je vast aan de rechtbank van het land waar je misschien door weggepest wordt. Nou ja, precies. Niet. En de Roemeense overheid is natuurlijk ook best wel veel corruptie. Dus je kan je dat ook best wel voorstellen. Maar die clausules die we nu hebben, die zijn wel behoorlijk verouderd. Dus ik denk dat in die zin de Europese Commissie echt een goede stap zet om te zeggen van, nou ja, laten we het in ieder geval moderniseren en de rechters permanent maken en transparant te maken. Want we hebben heel veel van dit soort handelsovereenkomsten. Dus ook als we het bij TTIP fixen, dan hebben we er nog heel veel waarbij we die ook zouden moeten moderniseren. Maar landen als Indonesië, Zuid-Afrika, Brazilië, die willen het ook anders. Dus het is ook de opkomende landen die zeggen van, dit willen we niet meer op deze manier doen. Moderne en transparant.